kijkers, welkom bij dit. Goed, we zijn terug met onze derde live vanuit Coroni en we gaan praten met Bashaf Coroni, Koron Kobi. We gaan praten over de acties van gisteren. Meneer Kobi, sang bij de actief is dit? Wel, actief is de, volgens mij begin mo bar odi, alasma, win spelen tang. Actief is de, bij de gewoon, mo genga thema van noodbreakwet. Je snapt het toch? Want eigenlijk sa udu is de normaal, maar udwing, na no to make udwing. Wel, corona lik feestje, een week terug zei de Jabaka, mi we beloven dat je wat tapa passie en uwani, actie regering, seipsa. En toevallig de man ook kon, a deze kon, utakang amang kon. Dus eigenlijk mina want tak moro over is de want amang beloven nu, ugaman tot 12 uur, maar 12 uur op staan nu, ik go half 1, maar we gaan hem de hele dag geven voor de passiebus help. Ja toch, want dat amang beloven nu, dotibo pikiti de. Wat doet hij? Ja, tide. Dus daarom we gaan tanga 6 euro, dotibo pikiti de sandwich gebo beskelp en tanga nu not nodu. Dus nu de eigenlijk, ik denk aan mijn werking of niet, maar ik zal niet doorgeven zou we doen, maar we ons even volgen. Hoe lang had de zaken die ze spelen af in Coronikba? Het is al jaren. De regering zit al 2 jaar. We hebben altijd naar de DC toe gegaan en gesproken van DC Jepunu. Ano DC de assembleeleden mi bekari to John Wilson na tarna di remita na di mi betegi den. Mi betegi den tak asan o take fire make de Jepu in a assemblee dape en DC is refawansi o Jepu. Toch luku 2 jaar verder niks. Want dan e bos dape. Los voor actief is de want dan serif e bos dape ala den kou din watera no. Ala den kou demandi watera. No de. De me igwe tap asi teja a watrekis de man tapa asi dem forsta o fur watreko. Want to kou e waka jaso tapa dei. Amalek deze is er even mane potu aan boord tak geen koeien toegang. Lek if wan kou go dape dat je teka kou dat in beslag toch wan moneka kasi want dat je kon paipuri ko want je zit eraan. Ja. En wel is de ubetaka man beloof want to aantal sanisa opsa samen de bezig na. Lugu mi no de voorstander voor een moderne wakapasija. Een moderne wakapasi wat is dus dat want dat je uitskanselen voor king coroni. Unu nabe over uitskanselen voor itakik ba tot nesma lesi. Go prani go zani. Ik heb het niet over uitskanselen voor moderne wakapasija a Canari. Maar tegen lasan gewoon amoni sa yo investeer in moderne wakapasi. Als je spiegel voor je kring. Als je spiegel voor je kring. Investeer in a dijk. Investeer in a dijk. Tijdens maar met den zeta dijk moro boom. Met kou no go tapa dijk. Isabi toch? Zeta dijk moro boom pot losingen. Want no af den kokronero ko den pompu. Investeer dat we daarover hebben we het. Met blakka wat regwe. Wans nisi de jaso jongu. Amei opo asluis te awani. Amei tapen te awani. Waardoor watraf alles rompe metang. No mangwe. Want ap chinsluis no mosande. Te kanare pusu jaf tapen. En eenmaal 24 hij pusu. Dat oteng alles grongo drie. Vanaf de jari sa lopen on. Daar alles grong. Reisveld. Wat er trekken terug? Straat. Nee, hij dat zei het. Dus if alleen kon, die neti, we kloppen af en om kon, want we beginnen drie dingen. If alleen kon, we fuck up, omdat we tegen a kanari e pusu, ap chinsluis nee, oppo optimaal, voor a wateragwe. Dat je a do no do toch? Isabi toch, dus unu seref weri,
Mitaki ase spikale kring Dave Day. Mek dem aan go luka Paul Nul. Ase spikale kring. Dus investeer boom. Mek kan denk boom sa we doen. No hoop den kijkers ate bron. Maar aan moderne wakapasi na Canari valt er niet man. Abeta man beta ko mek hutjes na dijk. Ja toch? Investeer in na dijk. Waka mooi hutjes dape. Je go bij Warunya. Er zijn Javanen hier die goed koken. Er zijn negers hier die flink koken. Pizza maken. Showbers maken pizza. Alle soort dingen. Dus is dat moment is mijn body. Krabe body kuide. Dat bedoel ik, maar niet van uitgaansleven voor in ai moderne wakapassie. Wat is moderne wakapassie? Betegel dat ding, aan money sa yo teki, a $5 million investeren in a dijk voor UNO, na a waterkerende dam. Want we klaar goe. Corona tap warit zo libi. Als je het niet gelooft, vrij want doen, dat Yoshi alasan. Corona tap warit zo libi. Mek de maar investeren in a waterkerende dam. Nanga ase. Mek de maar investeren in a dijk. No of de pompen euro komi brada. Is de utak na deze tijdens Dubai Kadera passie. Jullie hebben bij deze gesproken. Wat heeft deze, wat hebben jullie uit dat gesprek kunnen halen? Wel, uit dat gesprek ga je eerlijk zeggen. UBD, Utaki, de scout UBD, hulp, waarnemend officier BD, Utaki, aman beloof letvis de man taki. Tide, baitali de bezig mira asfal, baitalo charenko. Maar unu te man, if baitali de bezig, het gaat je geld kosten. Skropu uwani, ulai skropu den santi pasi. Maar misschien wel, aman scribel den pasi. Maar tide man, SD gelijk na a actie, bakan na den pasi scribel. Maar mi abe over aan scribel a scribel. Ati wan tap mi ai gewoon. Ik kraben gewoon. Is dat toch? De volgende acties we gaan hebben if deze no kom aan mijn woord. Wel, het idee, if a man do sa aman betaki, want is de wat je rijdt toe, if a man do sa man taki, dat we kom op baka. Maar jammer, kijkers, luister jullie goed. Jammer, Gidensma, Samus go a foto na Nikeri, want hun hebben niks te maken met dit. Hun zijn ook pinaar mensen, like uno de pina to de fi. Probeer maar vindt dat is de irrigeri. Irrigeri omdat abes domi sat. Je bent DTV is meerdere malen in corona gekomen. Omtrent me ekaru, noos me ekaru. Ieri tak me tak altijd. En me go altijd. Me be tax refi donderdag, maar woensdag na audiëntie. Maar be go, maar is deze refi amano be de. Maar ja, mano tu anorigeri na taki mbe wan taki. Na di dati mi be feni fu me koronisma yere en shitaki ano kang in koroni. Dus voorlopig nog voeren we actie moro. Nee, ano voorlopig ano one day en alleen uno ude en we luku amantaki van gisteren we hebben op 1 uur amantaki de moment werking a eneste san na baitali skridel kon want tu pasi no skridel lo umas makamita mi pasi no do los matemi mi pasi no do ishi dus me kama no denk taka stroi santi no ai even want morgen is another day. Wie staat allemaal achter deze actie? Wel, alles maar heel coroni. Heel coroni. Voor het eerst, daarom mi tegi, mi uit mi san is de mi taki. Omdat mi ziet dat heel coroni be dape. Heel coroni de baka actie. Je hebt geleider, heel coroni. Omdat mi na wan tak ma me virgi coroni, mi detu je shimi, maar heel coroni. Ja, heel coroni. Deze arki de probleem voelen. Amang voor zo betekent hoeft TV dat amang koppig tien zo. Luistert hij nu wel? Wel, Donald betekent amang koppig, maar ik ga niet zeggen koppig, maar amane arki, van be arki, die DTV kon de manobo dikas kropu, walosot sani. Fu apisa DTV, sa utaki, na sa DTV de tide, wan biji kanari kon. Dus het was zo, if DCB stopping, a kanari dis no kon. Dus ama no stopping, ama werken met a kanari kon zo. Dus dat me tegi, dus ama ne soms
kan die aan mij bereiken ayu go den feswang. Isabi. Maar a oplossing voor a hele situatie voor Serenandisi. Mi denk van koers gwa grong. Da alasano kon bunko, alasano kon gewoon. Kan die afuru, mi no sabi ere. Maar koroni jaso me krigi. Koroni me krigi. Temi pchin kan vakantie aan mantak papa ai. Isabi toch, maar if koroni ne go vooruit. Ab chin schreef ne wan konja, want ontwikkelen next no deja. Want koronisme schreef ik wan nikera hogeschool na een foto. Dus, isabi toch, dus de mam luku. Ja, man, boskopi die DC met sa amang kan do ete di corona. Mita igama since is de tak deze buruyano de ma im roko im stop corruptie evident corruptie want unu serevi de man etaki tak if papa ne do da me kwan stiefvader kon do atru am mai yaji awan man en vrouw if je libi a vrouw yaji if ne deug ja toch maar je kan ook een kans verdienen. Ieder verdient een tweede kans. Je kan een kans verdienen door te werken, samen te werken met de burgers, de RR's, de DR's, de oma's, de opa's, kari, jongwam, chiwang. Je bent nooit te oud om wat te leren. Vaf dus maar dat de RR, de DR van district, dat doen precies. Ik ga je eerlijk zeggen, de RR, DR. DR schreef ook om mee, hoofd DR. Want eens schreef bij die kieskropu. Dus ik roko mee, want if you no be roko mee, you no be die kieskropu, be ka horen jamang. En in een horen jamang, je bent hoofd DR. Alla toezitel af NDP, maar mi no want tak NDP sani. Maar if you na hoofd RR in bemoeite san nego boom. In karamas don takangama harama even je ze zo boom. Isabi? Maar omdat hij mee is, hij dikkie skro, abe dikkie, dan no want tapu en no want taki. Dus mi no want taku voor dat, want die tak na ma RR sani. Ben je bij NDP. Mi no da NDP, mi da corona partij. Je weet het toch, mi na koron kobi, corona partij. Te was aan nego boom. Je zei toch, lik van den takkie verlieswinkel in trombakkerij, het gaat niet kunnen. Want a gotrofu a vrouw antis aan de jaren. E kweki agus kweki skapuras voor alasan. E maak visie schoon. Alasan e trouwen a gotro dat. Dat if den kokro, owe minister is in den guanikeri. Dat zou op zijn, no man tapa gotro dat, no man potabakkerij dat toe. Er zijn zoveel huizen, zoveel woningen van de overheid hier, zo die natig is de lip den vierkant. Laat een bakkerij daar komen. Dat in een paai subsidie, in een paai afi potis ani paai belasting, wij paai on fire watera. Next moro. Maar if you want go tak yo wan sani, moro mono lasi. Dus kuno orus revas potuere. Omen gebouw de, meka bakkerij kon dape. Dus uni one time if mi go select mi biji kou, mi biji bula baka oso. Trowe brudu kun keurmeester no kon keur, want na libismo. Iwan chirisma. Nee. Dus dat mi want tegen me ka oppo, me ka seke. Anders gaat hij in moeten pakken. Ja. Anders gaat hij in moeten pakken, dat zegt Koron Kobi. We hebben dit voor u gebracht, live vanuit Coroni. U heeft de mensen gehoord. De acties, de actie nog stopt. If deze nog door no komen maar wordt na de actie go door met papa Sibaga. Luku mi tegi. Dus elk moment die kan je ruta passi baka. Elk moment, wist 3 uur baka na we tappen. Alles, iedereen is op standby. Je hebt het zelf gezien toch? Dus Asani heeft gezegd, al die dingen zo. We horen rekenen naar de automobielen. Hun gaan voorbij gaan, we gaan die actie voor hem voeren. Dus we hebben het al gezegd. Al daarom mogen we doen dat we voeten den tegenligger komen, dan kan borrelen toe. Want passie de maar uitknap dappen. Begrijp je? Want ik heb het ook al gezegd. Die mensen die voorbij gaan, hebben niks te maken. Dit is mijn pina toe, dit is mijn vieren toe. Trouwens, ik zag protesteer toe, een foto voor Nikeri Wageningen. Coronienego protesteer? Ja, ik ben de eerste die toch, die de man het trusu in een jump op de eerste stond. Ik ben de Remita Nadi heeft me ook gezien, een assembleelid Jonin. Je weet toch, John Wilson. Dus we gaan to coronmachine, isabi. Me go join toch. En we hebben ook contact met Sergio, ja, Gentle. Isabi toch? Dus coroni, ude, isabi toch, uno give up.
corona never give up. Elk moment ikayere. Daarom utagi, den voorbijgangers hebben niets te maken met de actie. Nikeer maar Wageningen man corona saramaka na wang. Omdat de regering te dusani nikeri, sla corona over, gwa saramaka. Al die ministers. Dat is die speech na nikeri. Im arki. Den go prati grondpapiera dapik ba. Den go minister om meni prati dapik de lip corona vierkant. Alles hoor ik zie. Ik heb ook telefoons. Missie den. En na nikeri, dat we gwa saramaka wo prati, wat is corona? U soort dat corona nou een belangrijk pressie. Dus de regering, u sapsa we doen. Ik denk sapsa de doen, want corona belangrijk. En if u atibro, niemand kan ons tegenhouden. Orgie. U heeft het gehoord van Coron Kobi. Wij van DTV hebben het voor u gebracht. We waren live vanuit corona tot nas corona. De problemen zijn een beetje zwaar. Iedereen heeft het moeilijk. Regering. Trek je stoute schoenen aan. Kobi, thank you very much. En tot de volgende aflevering van de Nieuwe Politiek. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.